Je wilt een beurt, hè? Ja, hè? Hoe kom je erbij? Tochter. Het gaat vandaag wel goed, eigenlijk. Niet jij! Die koe! Oh my god, je zet me echt verschut, serieus. Ja, maar je zegt dat, je zegt... Dus je wilt een beurt, hè? Laat alsjeblieft niet gestreamd worden. Laat we niet gestreamd worden, alsjeblieft. Ik krijg gewoon plaatsvangende schaamte. Je bent echt een domme moeder. Nee, jij bent dom. Maar inderdaad, die koe is tochtig. Denk je wel niet van me? Ik schaam me echt. Ik schaam me echt. Ik kom niet meer bij. Weet dan ook gewoon een moment uit te kiezen om dat soort shit te zeggen. Oh shit. Nee, dat vind ik wil bijna weglopen van schaamte. Jij kent me niet. Maar prima, fijn dat het goed met je gaat. Dat het allemaal meevalt. Ik ben echt blij. Ja? Ik bedoel, normaal loop ik toch ook zelf te zeggen, gewoon voor de grap dat ik toch ben. Ja, maar dat is een andere setting. Waarom we praten over andere dingetjes en zo. En ineens ga ik vragen of de koe tochtig is. Nee, dat zei je niet. Ik zei, ze is tochtig, hè? Nee. Wat zei ik dan? Je zegt, je hebt zin in een beurt, hè? Dat zei ik niet. Ja, wel. Echt niet. Echt wel. Echt, ik zeg, ze wil een beurt. Dat zei ik. Ja. Sorry, ja. Ze wil een beurt, dat zei ik. Maar niet jij. Je wilt een beurt, hè? Maar je zei niet zo, je zei je wil een beurt, hè? Ik zei het niet, ik weet wel doodschuldig wat ik zei, Nico. Mm. Nico, waarom zou ik er toch niet op reageren? For real, ik heb dat echt niet gezegd. Je bent dom. Ik zou het toch niet out of the blue zeggen, uit het niets, we hebben het helemaal niet erover. Je wilt een beurt, hè? Even zien, het is toch freaky? Ja, ik vond het ook een beetje raar. Nico, for real, ik heb dat echt niet gevraagd. Ik heb het niet gevraagd, ik zweer je, ik heb dat niet gevraagd. Oh, wat erg. Maar voor wie schaam je je nou dan? Voor jezelf? Dus hoe het ging. I don't give a shit. En je gezicht, dat denk ik mezelf, zeg ik iets verkeerds? Het ging echt over de koe. Wil jij Utopia 24 uur per dag, 7 dagen per week volgen? Ga naar sbs6.nl/utopia en meld je aan.